Cambuur helft in het Koning Willem II-stadion alweer de vierde uitoverwinning op Riegen. En Sportclub Heerenveen had al 4 wedstrijden op Riegen net meer verlen. Snijwater League speelt Sint Sparta. Mijn naam is Geert van Tunen en in deze podcast zoeken we vooruit op de wedstrijd van het hier, de Frieske Derby. Kom komt voor de goal, met kop en de 3. Ja, Luciano slag weer. Dan komt die vrije trap van Rietsmaier. Kan die kop erin? Ja, hij komt er weer in. Het is Opensje. Het is Bartolomeo Opensje die scoort. Maar goed, kan hij ertussen komen? Nee, kijk, het is een penalty! Het is al de penalty! Het is gewoon de wijs! Het is een penalty van Heerenveen! En Zakke Heerenveen, op aftrap komen de vrije trap. Maar goed scoort uit 20 seconden. Al de 1-0 van Sportclub Heerenveen. Kan die voorzetten van de streek. Goal! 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 Jongen! Sander van de Streek binnen een minuut. Nou ja, er wat jeugdzonde voorbij komt in deze compilatie, moet ik zeggen. Welkom bij de podcast van Omroep Friesland. Hier aan tafel Andor Faber en onze collega Arjen de Boer. En de beide trainers van Sportclub Cambuur en Sportclub Heerenveen, Pascal Bosgaard en Johnny Jansen. Van harte welkom. Als je dit zo hoort, dan krijg je er zin in, hè? Aan spelen met publiek bedoel ik. Ja, zeker. Oh, Nou, maar ja. wat een sfeer is dit steeds. Ik krijg er kippenvel van. Ja, Dat is gewoon mooi. fijn, hè? Ja. Want er is niks aan op het ogenblik, toch? Nee, het is zeker niks aan. Ik Nee. vind niks. Wat zie jij? Nee, ik vind er zelf Niks. ook niks aan. Nee, Nee. maar goed, het is nu even niet anders, dus ja, we zullen wel moeten. Je zult wel moeten. Het wordt jouw eerste derby. Ja, de Friese derby wel, ja. Ja, want ik wou het even over die andere, want die is er ook. Het is ook Feyenoord-Ajax tegelijk. Ja, die heb ik wel een paar keer meegemaakt, ja. Dus Ja, hè? het zijn mooie dingen. Wat maakt die derby zo speciaal voor een speler? Kun je dat eens uitleggen? Voor een speler, ik denk, met publiek, het echte haat en nijd. Het echt, zeg maar, willen winnen op zo'n wedstrijd. Wij hebben hem ooit een keer meegemaakt dat wij 2 keer wonnen van de Ajax in de competitie. Maar wij brachten een DVD uit als Feyenoord zijn. Dat moet je nooit doen. Want je verliest hem uiteindelijk in de play-offs. Dus weet je, dat zijn wedstrijden op zich, dat zijn prachtige wedstrijden. Ja, mooi hè. Johnny heeft al... heeft er wel eens een Friese derby? Nee hè? Als speler niet. Speler niet hè? Als assistent wel. Als assistent nog wel, ja. Welke was dat dan? Welke was dat dan? Met Dwight. Die verloren volgens mij. Dat was heel erg koud die dag. En eentje die wonnen met... toen maakte Arbesnelli... Die hele mooie in de kruising. is. Ja, Dat was met Foppen. Ja, dat was met Foppen. Dat was 2015, 2016 ja. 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 Voel jij dan soms de haat van de tribunes, vooral als het hier in Leeuwarden is? Nou ja, maar het is gewoon een hele beladen wedstrijd. En het is gewoon mooi. Ik weet nog wel dat we... Ik weet niet eens wat er toen in de weilanden stond, maar dan kom je zeg maar richting Grauw en dan is ook welkom in de hel of zo. Ik weet niet wat er toen. Ja. En dan zie je al van, ja, dat leeft steeds meer. En ja, maar dat is gewoon En mooi. toen liet iedereen een natte wind in de bus. Zoiets. Maar nee, maar dat is gewoon mooi. Ik bedoel, je vertrekt vanuit het stadion en er staan, hopelijk heel veel fans. En dan hopelijk kom je weer terug. En dat hebben we ook een keertje meegemaakt. Dan is het feest. En dat zijn gewoon hele mooie dingen. Maar officieel weten we nog niet dat die zonder publiek is. Of nou ja, het is nog niet officieel dat die maatregelen verlengd worden. Dus nou op papier mogen er nog fans bij. Maar goed, we weten allemaal wat beter, toch? Nou, die maatregelen gaan volgens mij verlengd worden. Volgens mij hebben ze daar gisteren een besluit over genomen, alleen nog niet naar buiten. Nee. Dus dat zal verlengd worden. Ja, morgen. Het is al keur. Ik denk niet dat we de illusie hebben dat we in een vol stadion zullen spelen. Het zou fantastisch zijn als je die derby met een vol stadion kon spelen. Of het dan Heerenveen, Cambuur, Heerenveen is. Dat zou fantastisch zijn, maar die illusie denk die moeten we niet hebben. Maar kan jij het ook echt overbrengen, Pascal? Want wat je voor jou echt de eerste derby. Je bent natuurlijk een Rotterdammer. Ik kan me nog herinneren toen Marco van Basten trainer was bij Heerenveen. Die zei, jongens, ja, een belangrijke wedstrijd, maar het is geen Champions League finale. Ja. En dat was eigenlijk de verkeerde benadering. Ja, hij wilde eigenlijk een beetje downsizen. Zo van, jongens, maak het niet te groot. Maar het werkte een beetje de verkeerde kant op. Want ik kon me nog herinneren, toen kwamen de jongens van Heerenveen het stadion in. En die dachten van, gossie, wat gebeurt hier, joh? Ze haten ons hier. Ja, nee, dat snap ik volledig. En kijk, wij zijn nu al dik 2,5 jaar bezig om zo'n derby te spelen.
Ik bedoel, 2 jaar lang in de keukenkampioen-divisie gezeten achter elkaar. En uiteindelijk mag je promoveren. En dan komt zo'n derby eraan. Dus die benadering bij ons die is wel echt wel aanwezig, hoor. Maar kun je dat overbrengen? Want je hebt natuurlijk met Henk de Jong had je iemand die weet als geen ander hoe dat leeft in Friesland. Jouw assistent, je collega Martijn Barto, die weet dat natuurlijk ook wel een beetje. Maar kunnen jullie dat besef overbrengen op de groep? Ja, goed, dat hoop ik wel. En dat zal zondag blijken. Maar daar gaan wij alles doen inderdaad om het over te brengen. Dat staat buiten kijf. Ja. Hoe kun je dat doen? Nou ja, weet je, maar ik denk niet eens dat je dat als trainer zijn hoeft te doen. Ik weet niet hoe het bij Heerenveen is, maar kijk, ik denk dat spelers zichzelf ook wel bewust van zijn dat zo'n derby echt belangrijk is voor de stad Leeuwarden. Dus ik denk niet dat je daar als trainer zijn er echt heel veel voor hoeft te doen. Misschien een paar kleine puntjes aanhalen, maar dat gaat denk ik vanzelf. Ja, en bij Heerenveen dan? Want jij bent de enige Fries daar in de technische staf. Ik bedoel, Talan heeft het wel eens een keer meegemaakt. En die rekenen vooruit. Dat is een halve Fries, hè? Vooruit dan maar. Maar voor de rest, Tobiassen, heeft eigenlijk... Hij komt uit Denemarken, heeft nooit een Friese derby gespeeld. Een jongen uit de Achterhoek. Nou, je weet ook niet wat hem overkomt straks. Nou, die heeft toch wel eens een derby meegemaakt. Jawel, maar niet de Friese derby. Nee, niet de Friese. Nee, maar het is natuurlijk wel zo dat op het moment dat Cambuur promoveert, dan zingt dat gewoon altijd door in het stadion. Dat is gewoon zo. Dus gemotiveerd worden, nou, dat lijkt me niet nodig. Nee. Maar heb je dan ook misschien het idee dat het in Leeuwarden meer leeft dan in Heerenveen? Want het is toch een beetje, het klinkt wat onerbiedig, maar het is toch altijd een beetje Calimero. De club die altijd in de KKD heeft gespeeld, wil graag winnen van de grote club uit de Eredivisie. En voor jullie is misschien die noodzaak ietsje minder. Nou, dat denk ik niet. Ik begrijp wel wat je zegt, maar voor ons geldt gewoon dat dit een hele belangrijke wedstrijd is. En daar gaan we alles doen om dat zo goed mogelijk voor te bereiden en een heel goed resultaat halen. Maar het zegt wel genoeg als je richting je laatste training en dat er al heel veel mensen rondom het stadion verwacht. Ja, dat zegt toch wel iets dat zo'n derby enorm leeft. Nou ja, gelukkig maar. En als je kijkt naar de spelersgroep ook, eigenlijk komt het hele jaar al voorbij. Hoe dan? Ja, maar Ze hebben het erover. En er wordt over gesproken. Ja, natuurlijk. Vervelend eigenlijk, hè, dat die bekerwedstrijden ertussen zitten. Anders hadden we mooi die hele week om naar zondag toe te leven. En dan zit je nou nog met NEC en de treffers ertussenin. Dat is toch jammer eigenlijk, of niet? Nou ja, op zich wel. Maar ja, dit is wat het is. Ja. We kunnen het niet anders maken. Nee, maar jullie hebben nog steeds de hele week om dat voor te bereiden. Ja, dat doen we ook. Dat doen precies. we ook. Maar kijk, maar jullie trainers zeggen altijd van jongens, we leven van de eerstvolgende wedstrijd is de belangrijkste. Ja, dat is voor jou dus, Pascal. Dat is les 1 van de trainers. En dat is voor jou NEC en voor Johnny is dat de treffers, toch? Ja, kunnen we ook Is het toch een beetje anders? Ja, maar wat ik al zei, die wedstrijd komt natuurlijk steeds dichterbij. Dus we zitten hier niet voor niks. Hè? Dus het leeft en het wordt straks alleen maar meer en meer en meer in de week. Dus alleen zo simpel is het ook. We moeten gewoon winnen van de treffers. Ja, precies. Want je wilt... nee, dat ga ik niet zeggen. De kortste wedstrijd. Dat ga je niet zeggen, de Boer. Dat ga jij niet zeggen, de Boer. Dat is een inkoppertje dus. Dat kan echt niet. Dat kan echt niet. Dat kan echt niet. Hoe belangrijk is die bekerwedstrijd trouwens nog voor jullie? Ja, weet je, ik denk dat ik me volledig aansluit bij Johnny. Beker is natuurlijk hartstikke belangrijk. Maar net als Heerenveen is Cambuur ook. Het hele jaar word je ermee geconfronteerd dat dus de wedstrijd tegen Heerenveen eraan zit te komen. Dus daar ben je natuurlijk constant mee bezig. En je probeert wel... spelers ook een beetje voor te bereiden op dat er nog wel een wedstrijd tussen zit. Je wil natuurlijk wel ook nog wel een resultaat halen tegen NEC voor de beker. En dan komt natuurlijk uiteindelijk de mooiste wedstrijd voor Cambuur in het seizoen komt eraan. Dus dat je daarmee bezig bent, dat is een feit. Maar wij proberen wel ook NEC wel gewoon goed te benaderen. Ja, ik kan me ook wel herinneren nog een keer bij Cambuur dat ze zeiden van... Nou, we gaan, volgens mij was het tegen Feyenoord toen voor de beker. We gaan niet met onze sterkste 11. Hè. We gaan was Go Ahead vorig jaar. Go Ahead. We gaan echt voor het kampioenschap. Ja. Hoe nu dan tegen NEC? Wel gewoon volle bak met de sterkste 11? Nou, maar wij hebben altijd gezegd dat wij heel veel jongens hebben die kunnen spelen. Dus als wij wat wijzigingen aan moeten brengen... is dat misschien omdat wij denken dat we met dat elftal... op dat moment gewoon het beste resultaat kunnen halen. Ja, dus zo simpel is het. Ja, maar ik kan me wel een wedstrijd herinneren van vorig jaar tegen RKC was dat volgens mij in de beker. Wist al West aan? Nee, dat wie Go Ahead dus. Dat, ja, maar RKC uit. Nee, maar RKC ook. Dat eindigde in penalty. Dat eindigde in Ja. penalty. Toen nam die jongen uit Jong Cambuur. Stefan Deuling. Stefan Deuling nam Ja. nog de beslissende penalty. Ja. Eventjes. Toen zetten jullie er wel heel Die veel maakte aan. hem toch of niet? Ja, zeker. Ja, dat is die prima. Ja, Bedankt, ja. Stefan. Maar goed, Zo is het. Ja. Je kan het moeilijker maken dan je wil, maar zo Nee, is ik het maak het wel. niet moeilijker dan het is. Maar ik bedoel, toen zetten jullie wel spelers in die wij in principe niet hadden verwacht. Wij zetten spelers in waarvan wij denken dat die een resultaat kunnen halen met het elftal.
Nou, en als dat dan op dat moment Stefan Deuling is, dan is dat op dat moment Stefan Deuling. Laten we het anders stellen. Lijkt die ploeg die jullie deze week tegen NEC donderdag gaan opstellen, lijkt die veel op de ploeg van afgelopen vrijdag tegen Willem II? Nou ja, wij hebben vandaag getraind, wij hebben vandaag hersteld. Dus er zijn wat jongens die misschien net van een blessure terugkomen. Die misschien niet donderdag, zondag, woensdag kunnen spelen. Daar moet je eventjes naar kijken. Voor de rest gaan wij ons gewoon goed voorbereiden op donderdag en zondag. Ik geloof niet dat we een antwoord krijgen. Hè? Nee. Of was dit het antwoord? Of niet? Nee, toch? Dat was het antwoord. Dat was de aanloop naar de Je ja moet of het mee nee. doen. Ja, nee, dit was echt het Dit was antwoord. het al. Ja, zeker. Nee, oké. Hebben jullie, Johnny, hoe gaan jullie tegen de treffers? Nou ja, wij zullen grotendeels wel in de vaste opstelling gaan spelen. We hebben er gisteren wel even met elkaar over gesproken van... zijn er fysiek gezien nog spelers bij waarvan je denkt van... ja, is het verstandig om de treffers te pakken en daarna Cambuur... en daarna heb je al heel vlot Feyenoord. Om wie gaat het al? Om welke spelers? Nou ja, ik noem maar wat. Siem de Jong komt weer terug van een blessure. Kun je Siem opstellen en kun je Henk bijvoorbeeld een wedstrijd rust geven? Bijvoorbeeld, hè? Dat is altijd het spel wat je daarmee speelt met elkaar. En, Is dat tegen Cambuur of niet? Hè? Nou, misschien. Nee, maar weet je wat? Daar zit je waardevolle informatie. gewoon een voorbeeld, weet je, zo van waar je over nadenkt. Nou, en uiteindelijk zijn er altijd wel een paar waarvan je denkt, ja, is het verstandig? Moeten we dat niet doen? Moeten we het wel doen? Nou ja, maar grotendeels zal het wel dezelfde opstelling zijn. Ja. Maakt het voor jullie nog uit? Of Siem de Jong speelt of Henk Veerman? Nou, ik denk dat het beide goede spelers zijn. Dus wat dat betreft, ik denk dat Heerenveen is sowieso een goede ploeg. Hebben natuurlijk wel even de laatste tijd wat klapjes gehad. Maar weet je, het is gewoon een goede ploeg. Dus wij moeten ons gewoon daar gewoon goed op voorbereiden. Wie er dan ook speelt, ik denk dat Heerenveen een selectie heeft die ook bijna allemaal kunnen spelen. Dus wat dat betreft maakt het denk ik niet uit. Beide zal het goed zijn voor Heerenveen. Ja. Het scheelt in ieder geval 10 centimeter, denk ik. Ah, Henk en, dat scheelt Siem de Jong. zeker. Ja. Ja, Maar ja, McIntosh is ook lang, dus wat dat betreft. ja. Schouten ook. Schout ook, ja. Ja. Ja, die spreekt heel hoog. Ja. Ik heb toch het idee dat het nu iets wegzakt, jongens. Ja, Kan pak het het maar op. mij liggen. Pak het op. Ja, ik pak hem even op, want ik wil toch even over je hebben. Het gemis van Henk de Jong, hè? Met name naar deze derby toe, waar hij, nou ja, als echte stormvriers, hij heeft gewerkt bij Heerenveen, hij heeft gewerkt bij Cambuur. Cambuur is een club geworden. Ze hangen het hele verhaal maar op. Dat hij dan toch in aanloop naar zo'n wedstrijd de grote aanjager is, de grote allesweter, alleskunner. Hoe groot is het gemis daarin, specifiek naar deze wedstrijd toe? Nou ja, ik denk dat het voor ons een heel groot gemis is. En ik denk niet alleen voor ons, maar voor heel de stad Leeuwarden. Henk is natuurlijk een markant persoon binnen Leeuwarden, binnen de club. De grote motivator, aanjager van alles. En ja, er komt een stukje extra werk bij ons te liggen. Hè. Wij proberen nu een beetje de taken die Henk op zich heeft, ja, die proberen wij een beetje over te nemen en aan te sturen. Dus het gemis is heel groot. Goed, je verliest natuurlijk vorige week met 1-6 van Vitesse. Nou, je haalt een goed resultaat van de week weer 2 uit. Dus ja, we maken er het beste van. Dit is hoe het is. En we zullen echt ons best moeten doen met z'n allen. Ja. Ja. Heb je nog wel contact steeds door de week met elkaar? Of Ik is heb het met bewust Henk- eventjes Nee, ik ik heb met Henk wel contact, absoluut. Alleen Henk heeft ook gewoon gezegd, Henk is gewoon op dit moment niet bij machten om beslissingen te nemen. En natuurlijk denkt hij nog steeds mee. Maar hij heeft wel de verantwoordelijkheid aan ons gewoon gegeven. Van, joh, als jullie de beslissingen moeten nemen, moet je die gewoon nemen. Nou, die verantwoordelijkheid die nemen wij gewoon dus. En hoe bedoel je precies? Hij is niet bij machten? Gewoon, hij heeft last van duizelingen. Hij kan daar gewoon even niet, dat kan er niet bij hebben? Hoe hij financieel ervoor staat, dat is denk aan Henk zelf. Doktoren, ik ben geen dokter, dus misschien als ik daar iets zeg, dan zeg ik misschien het verkeerde. Dus daar ga ik me niet aan wagen. Maar hij is op dit moment gewoon afwezig. Dus ja, beslissingen die genomen moeten worden, die nemen wij op dit moment. Ja. Spar je dan misschien ook wel met een Fouke Boy, zeg maar? Of met Gerard van der Belt? Het mooie is wel is dat inderdaad, kijk, ik spar gewoon sowieso met Henk. Zo is het wel. Hè. Ik bedoel, ik heb met Henk gewoon elke dag contact. Als het kan, hè, als Henk zich fit genoeg voelt. Maar daarbij is natuurlijk, hebben we natuurlijk een club die eigenlijk altijd met elkaar in verbinding staat. Gerard van der Belt, Art de Graaf en Fouke is daar natuurlijk bij. Maar ik denk dat wij op dit moment nog steeds capabel genoeg zijn om de boel te trekken. Dus wat dat betreft maak ik me geen zorgen erom. En hoe vind jij het eigenlijk, Johnny, dat Henk er niet bij is? Nou ja, ik persoonlijk, net wat Pascal al zegt, hij brengt gewoon sfeer met zich mee. Hè? En hij kan dat ook, denk ik, geweldig neerleggen bij zijn elftal. En sowieso vind ik het heel prettig om met Henk contact te hebben. We hebben samengewerkt. Ja, ik moet eerlijk zeggen, het is voor deze wedstrijd wel heel jammer dat Henk er niet bij is. Ja. Heeft dan nog contact zocht met Henk? Ik heb contact met Henk gehad.
de vrijdags voor Vitesse. En dan hebben we wat app-contact met z'n tweetjes gehad. Van toen kreeg ik op de vrijdag te horen dat Henk ziek was. Ja. Maar dan wist ik nog niet precies wat er aan de hand was. Ik wenste hem beterschap en complimenten geven hoe het nu gaat met zijn ploeg. En uiteindelijk krijg je dan een ander berichtje terug van Henk. En dan schik je met elkaar. En dan, ik heb al heel kort wat app-contact met hem gehad. En ik was van plan om hem deze week even te bellen. Ik denk dat Henk op dit moment ook wel wat andere dingen aan zijn hoofd heeft. Als dat er heel veel mensen hem achter hem aanjagen van wat er is aan de hand. Maar je hebt dus even de complimenten gegeven over hoe Cambuur het doet. Verrast het jou eigenlijk dat Cambuur eigenlijk zo goed presteert? Nou, het is natuurlijk een elftal wat al toch wel, denk ik wel 2 jaar bijna wel in een vaste samenstelling speelt. Hè? En het is een heel enthousiast elftal met heel veel energie. Maar dat dus verbaasde me. Nou, ik moet eerlijk zeggen, ik had niet verwacht dat ze nu al zo erop zouden staan. Maar dat is wel een compliment waard. Ja, want sommigen zeggen ook, die leggen het uit van als je al jaren in dezelfde samenstelling speelt, dat is dan een voordeel. Aan de andere kant heb ik ook wel eens Johan Derksen, om hem nu hier als deskundige neer te zetten, gaat misschien wat al te ver. Maar hij loopt in ieder geval heel lang mee in de voetballerij. En die zei van, bij Cambuur moeten ze vooral niet gaan denken dat ze het met hetzelfde ploegje gaan redden in de eredivisie. Want ja, er wordt natuurlijk wel wat anders gevraagd. Maar ja, tot nu toe, logisch straffen jullie zijn zienswijze. Ja, dan wil ik gelijk heeft. Ja. Wie heeft nou ja, weet je, kijk, tuurlijk, je moet op een gegeven moment wel kijken naar onze topscorer, die valt natuurlijk weg, Robert Muren. Dus je gaat kijken naar andere alternatieven. Nou, goed, met Tom Boeren, Sam Hendricks en Ulrikes hebben we natuurlijk 3 spitsen eigenlijk voor 1 positie. En je krijgt nog wat jongens erbij vanuit het buitenland. Dus je bent wel bezig om je elftal wel te upgraden, hoor, absoluut. Dus het is niet alleen maar dezelfde samenstelling. Maar ook grotendeels wel. Ja, grotendeels wel, de spits is anders. Maar ik moet Ulrikes, dat is echt volgens mij een schot in de roos. Ja. Maar voor de rest zijn eigenlijk bijna alle posities nog hetzelfde gebleven. Ja, onze spits was heel erg belangrijk, hoor, de afgelopen jaren. Toch wel, hè? Ja, Muren bedoel je. Ja, absoluut. En ik vond ook bijzonder spijtig dat hij weg is gegaan. Maar met Ulrikes heb je een heel ander type teruggekregen. Ja. Maar wel een jongen die nu al in die korte tijd dat hij er is, laat zien dat hij heel belangrijk is. Ja, ik denk dat hij nog veel beter kan. Ja. Nog beter. Qua spel of misschien wel qua kijk, weet je, doelpunten? wij hebben natuurlijk een bepaalde spelopvatting. En dat is denk ik voor de meeste spelers die bij Cambuur komen. En dat hebben we natuurlijk ook meegemaakt met een aantal jongens uit het buitenland. De jongens van Chelsea bijvoorbeeld vorig jaar. Ja, die komen dan bij ons binnen. Ja, en die kunnen natuurlijk fantastisch goed voetballen. Alleen, wij vragen net even wat meer. In het druk zetten. Toch een ander spelsysteem. Ja, dat zijn ze daar niet gewend. Iedereen wil daar natuurlijk mooie trucjes en hakjes en dat soort dingen. En ja, dat is wel iets wat wij niet graag zien. Klinkt je al bekend in de oren, Johnny? Want ja, jij hebt zo'n spits nou 1 keer die misschien niet op alles afjaagt en ook meer is van de mooie trucjes en de hakballetjes. Wat ook wel eens lukt natuurlijk. Ja, die geweldige assist met die hak. Nou, die was van die Henkie Veerman. Dat was maar geen rendement. Geen rendement. Geen rendement. Nee. Was geen goal. Nou, ik zag wel eens zaterdag. Ik zag hem wel 1 hakje geven. Voor mij had hij die bal niet eens kunnen hebben, maar was de noodoplossing een hak. Die speelde hij naar een andere Veerman. Dus dat was wel. Ik moet zeggen, hij heeft wel techniek. Ja, maar Henk kan gewoon, wat jullie al terecht zeggen, van hele onverwachte, geniale dingen doen. Ja. Zo is het ook. Ja. Maar ja, jij, wat Pascal net zegt, Cambuur wel een spits hebben die vol druk zet op de tegenstanders, met de opbouw van de tegenstander. Dat wil jij ook graag met Henk. Ja, maar uiteindelijk vind ik wel dat Henk daar de afgelopen weken, want Henk is natuurlijk even uit geweest en hebben hier wel over gesproken met elkaar, dat we dit wel meer van hem willen zien. Nou, hij is absoluut, heeft hij daar wel een stap in gemaakt. En Henk heeft gewoon ook andere kwaliteiten. Hè? Dus, maar goed, dat is wel wat we graag bij willen hebben. Zo simpel is het ook. Dat willen we graag zien. Ja. Is het na tevredenheid hoe Henk dat nu heeft opgepakt dus? Misschien wel die wake-up call? Nou ja, er zit in ieder geval een stijgende lijn in. Absoluut. Ja. Goed, het viel net al eventjes de positie van Cambuur. De winst tegen Willem II. Ik sprak daarover met Bangura na de wedstrijd. Met Alex Bangura. Dit is wat hij zei over de winst op Willem II. Zeker niet gestolen. Ik vond ons eerste helft echt hartstikke goed spelen. We speelden onder de druk uit. We zeiden ook tegen in de rust tegen elkaar van als we gewoon zo door blijven spelen. Gewoon lekker hoe we dat altijd gewoon doen. Opbouw vanuit achteruit tot kansen komen. En als je ziet dat we in de tweede helft gewoon beloond worden, is dat mooi. Ja, niks gestolen. Dat is eigenlijk de kern van zijn betoog. Geldt dat voor het hele seizoen? Je begint te lachen trouwens als je dit hoort. Ja. Maar ik vind Lexie prachtig om te horen. Lexie is heel realistisch. Is een open persoon. Dat is echt een topjongen. En ik hoop dat hij nog een paar jaartjes bij ons blijft. Ja, kun je vergeten. Nee, die heeft echt Graaf heeft hier gezeten. Hij gaat straks voor een miljoenenbedrag. Ja, die heeft zo'n stormachtige jaren al achter de rug. En
Dus ja, nee, ik hoop echt dat hij bij ons kan blijven. Want het is echt ik denk misschien wel een van de beste linksbacks op dit moment van Nederland. Ja, dan heb je toch niet de illusie dat hij heel lang bij jullie zal blijven, toch? Nee, nou goed, kijk, weet je, ik weet ook niet hoe diep Cambuur wil gaan in de financiën. Dus daar heb ik geen inzicht in, dus dat is ook lastig. Nee. Maar nee, Iedereen is te koop. Iedereen is te koop. Ja goed, dat zullen we dan even wel wachten. Ik hoop dat hij bij ons blijft. Ja, maar even over dat niet gestolen. Hè? Want als je het hele seizoen nou eens overkijkt tot nu toe, dan pakken jullie die geweldige aantal punten, 27 ondertussen. Ja. Is daar iets van gestolen? Ik denk dat je natuurlijk wel. Nog even. Heracles. Nee, dat is absoluut zo. Ik denk dat je absoluut wel wedstrijden kunt wegstrepen tegen elkaar. Dus de ene wedstrijd krijg je een keer iets extra's, de andere keer krijg je misschien te weinig. Dus ik denk dat het op zich wel redelijk is waar we staan. Dus ik denk niet dat het echt heel veel gestolen wedstrijden zijn. Nee. Maar blijf je er staan. Groningen krijg je te weinig. Had een gelijkspelletje moeten zijn. Misschien krijg je Heracles te veel. Dus aan het eind sta je waar je hoort te staan. Weet je? Dat is hetzelfde met doelpunten tegen, doelpunten voor, vrije trappen, rode kaarten, weet ik wat. Uiteindelijk streept het zichzelf weg. En jullie dan, Johnny? Staan jullie ook waar jullie horen te staan? Nou, ik denk als je kijkt naar de punten die wij gestolen hebben, dat zijn er niet heel veel, denk ik. Nee. Ik bedoel, ik denk dat de plek is waar wij op dit moment horen te staan, ja. Nou, ik vind eigenlijk niet dat jullie daar horen te staan, Johnny. Wat vind jij dan? Nou, ik vind Heerenveen wel een selectie hebben die in dat linker rijtje wel kan aanklampen. Waar staan we nu dan? Nou ja, negende. Negende. Dat is linker rijtje. Nee, maar goed, dat is linker rijtje. Maar ik bedoel meer die spelen voor die play-off plekken. Ja, maar daar staan we nog steeds. Ja, maar je staat wel een eindje achter natuurlijk. Ja, maar hoeveel wedstrijden moeten we nog? Ja. En wanneer wordt het seizoen beslist? Ja, volgens mij in mei. Nou, dan hebben we nog even, hè? Oké. Dus stoort het jou, Johnny? Want je hebt het natuurlijk ook wel regelmatig uitgesproken dat Heerenveen altijd nog wordt gezien als die club die voor de play-off strijdt en die de subtopper is. Het verwachtingspatroon. Ja, stoort dat jou? Nou, kijk, volgens mij is het wel, zegt Ferry Daan dat ook heel duidelijk. Hè? De laatste 7 jaar hebben we volgens mij maar 1 keer de play-offs gehaald. En voor de rest is het altijd zeg maar net niet gehaald of wat verder weg. Ja, en ik vind dat op dit moment ook gewoon de realiteit. Heel simpel. Ja. Dus waar jullie nu staan, dat is het dan wel zo'n beetje. Nou ja, maar dat betekent niet dat we geen ambitie hebben. Hè? Nee, dat zeg ik er ook niet mee. Nee, dus, maar nu hebben we het puur over dit punt. Hè? Want ik kan me voorstellen dat je soms ook wel eens een keer in die lastige spagaat bevindt. Want jullie willen ook graag spektakel bieden. Aan de andere kant kan je ook afvragen voor wie eigenlijk. Want ja, de stadions zijn leeg. Ja. Maar je wil graag spektakel bieden. Dat gebeurt te weinig. Ja. Maar je pakt wel punten. En volgens mij gaat het daar in eerste instantie om. Ja. Maar het is ook gewoon zo dat je dat wel heel graag wilt. Als je kijkt naar de types die je hebt, wat voor type spelers je hebt, dan kun je je ook afvragen van, is het heel verstandig om met deze types een elftal af te jagen waar je tegen moet spelen, om heel veel hoog druk te zetten en daar heel veel energie in te stoppen om dat voor elkaar te krijgen. Ik denk dat wij daar de types ook niet helemaal voor hebben. Ik kan beter loeren. Nou ja, dat is misschien een andere manier van voetballen. Maar die kwaliteiten hebben we ook. Ja. Maar die kwaliteit hebben jullie misschien wel meer. Nou ja, dat denk ik ook. Ja. En dan heb je met Joey Veerman natuurlijk de ideale kracht in huis. Joey is de paser. Dat bedoel ik maar. Ja. Zullen we even kijken naar de wedstrijd tegen Sparta van afgelopen week. We hebben daar even een reactie gevraagd van Sven van Beek. Komt-ie. Het was vandaag niet om aan te gluren, eerlijk gezegd. Maar we moeten denk ik blij zijn gewoon dan nog met een punt. Het was vandaag heel slordig en zoveel balverlies onnodig. Hoofd omlaag. Zoveel verkeerde keuzes vandaag. Dat heb ik nog nooit gezien bij Heerenveen. Ja, zo simpel is het. Nou, er staat geen woordspaas bij van Sven. Niet om aan te gluren. En ik ben het met hem eens. Ja. Dus ja. Nou ja, ik zat thuis en dan heb je er nog een biertje bij en wat apennootjes. Je hebt er wat van gemaakt? Nou, ik heb het geprobeerd. Okay. Maar het hield niet over. Nee. Het was eigenlijk heel slecht. Ja. Heb je er al een vinger op kunnen leggen? Want direct na de wedstrijd zei je tegen Roelof, onze collega, dat het onverklaarbaar. We zijn nu natuurlijk 2 dagen verder. Heb je er iets meer een vinger op kunnen leggen? Nou eigenlijk in de lijn hoe we de laatste weken, vind ik, ons daarin ontwikkelen, niet. Maar goed, dan zie je dan wel de conclusie, wat Sven al wel terecht zegt. We waren gewoon hartstikke slordig aan de bal. En als je het tempootje te laag hebt. Sparta is gewoon een elftal wat relatief weinig goals tegenkrijgt. Gewoon goed georganiseerd. Dus je zult ook daarin je tempo moeten hebben. En ze speelden nu 5-3-2. Dus we wilden graag snel de bal verplaatsen om dat voor elkaar te krijgen. Hun eigenlijk elke keer maar uit laten stappen met hun backs.
Nou, en als dat tempootje te laag is, dan kom je altijd in gevecht. Nou, en we kwamen te veel in gevecht. Ja. Had je achteraf gezien ook misschien beter kunnen counteren tegen Sparta? Want jij zei net van, daar ligt eigenlijk onze kracht. Volgens mij won Cambuur, die won op het kasteel met, wat was het, 0-4? Ook met countervoetbal. Maar goed, dat was op het kasteel en Heerenveen speelde thuis. Ja. Ja, maar zonder publiek, wat maakt het uit, jongens? Ja, maar het lijkt me toch Het niet... draait om de punten, horen we net. Ja, maar je gaat toch niet in eigen huis... Je gaat toch niet in eigen huis Sparta de bal gunnen en lekker op de eigen helft... Maar het is toch ook heel simpel. Kijk, als wij goed aan de bal zijn, dan kom je gewoon op de helft van de tegenstander voetballen. Je zegt niet van, hier, hebben jullie de bal? Maar wij gaan dan ook op zoek vanuit het voetbal naar onze aanvallen. Maar goed, de tegenstander heeft ook een keer de bal. Weet je, hij moet ook net een keertje goed vallen. Als hij goed valt, dan maak je inderdaad misschien zoals wij de 0-1. Nou, dan gaan ze er wat uitkomen en dan krijg je wat meer ruimte. Ja, en als het balletje een keertje niet goed valt, dan wordt het een lastige middag. Nee, dat was het zeker. Ja. Kijk, en weet je, een tegenstander krijgt ook de bal, hè? Dus dan kun je gewoon inzakken, compact maken en dan kun je vanuit daar altijd je momenten creëren. Het is ook niet zo dat wij natuurlijk 90% de bal hebben gehad. Hè? Nee. Dus, maar we waren gewoon veel te slordig. Joey zei het zelf al, van ik was misschien wel een van de slechtste. Maar Joey is natuurlijk een jongen die bij ons de basis kan geven en juist de mensen in de ruimtes kan bedienen. Nou, dat zat er helaas niet in. Nou, jij zit een beetje in de mineur, Heerenveen zit een beetje in de mineur. Bij jullie is alleen maar positiviteit. Wie is er eigenlijk favoriet komende zondag? Ja, ik ben er heel eerlijk in. Dit zijn voor mij wedstrijden, zijn het bekerwedstrijden. Dit wordt een gevecht en hier komen andere dingen bij kijken. Ik hoop dat het een geweldige mooie voetbaldag wordt, waarin we allebei fantastisch lopen te voetballen. En dan komt er een winnaar uit. En hopelijk zijn wij dat. Maar weet je, het is maar een gevecht zeg je, echte straatvechters. Ja, je hebt Sven van Beek. Ja, maar een voetbalgevecht, nou ja, maak er iets van wat je van wil doen. Maar, mooie strijd. Ja, natuurlijk, man. Dat zou toch geweldig mooi zijn. Alleen je ziet heel vaak in dit soort wedstrijden dat er niet altijd even goed wordt gevoetbald. De voorpret is leuker. Eigenlijk is de podcast leuker dan de wedstrijd. Nou ja, hopelijk... Het is niet te hopen. Dat die podcast leuker is. Maar dat is ook gewoon realistisch. Jij vindt het tot nu toe maar helemaal niks, die podcast. Dus maar het is niet te hopen. Ik vind het fantastisch met jullie, hoor. Dat jullie ook gewoon Nederlands praten. In plaats van Fries. Een podcast is fantastisch, maar uiteindelijk gaat het om de wedstrijd. En wij hopen inderdaad, en ik denk dat ik het niet beter had kunnen verwoorden. Zo'n wedstrijd heeft geen favorieten. Nee? Wij staan misschien wel boven Heerenveen, maar weet je, zo'n wedstrijd is een wedstrijd op zich. Dit is een derby. Daar komen hele andere dingen bij kijken. Dus qua favorieten... Maar wat dan? Wat komt er bij kijken? Er komt zoveel druk bij kijken bij de jongens. Niet alleen bij de jongens, maar bij ons. Bij iedereen. Iedereen binnen de club. Iedereen wil dus... Deze wedstrijd, het is de wedstrijd van het leven voor Cambuur. Ja, dus er komt zoveel druk bij kijken dat heel vaak wedstrijden zijn die misschien niet eens mooi zijn. Maar dus een favoriete rol, geen idee. Ja, die lading is gewoon heel groot. Ja. Is er voordeel, Johnny, voor jullie dat er geen publiek zit? Want dat publiek in Leeuwarden kan natuurlijk vijandig zijn. Dat heb je meegemaakt, dat weet je hoe dat is. Is dat misschien een voordeel dat dat nu leeg is? Nou ja, Cambuur, hoe het van de verkeerd heeft met zijn publiek, daar wel voordeel van. Zo simpel is het ook. En dus als het er niet is, dan is het er niet. En dat kan dan heel mooi zijn. Dan heb jij het voordeel. Maar goed, bij dit soort wedstrijden moet gewoon publiek zijn. Ja, daar zijn we snel over eens. Ik bedoel, dit hoort hierbij. Nou staan ze, nu vertrekken wij vanuit het stadion. En dan zullen daar heel veel supporters zijn. We komen de stad in rijden. En dan komen wij onderweg misschien wel rondom het stadion supporters tegen. Maar die horen in het stadion te zitten. Ja. Maar toch, is het een voordeel voor jullie? Of niet? Nou, dat gaan we wel zien. Maar het is in ieder geval zo dat Cambuur gewoon een publiek heeft wat absoluut helpt. Ja, dus het is geen nadeel. Laten we het dat zo maar noemen. Ja. Dan komen er wel. Dan is het voordeel. Ja, oké. Nee, Arjen de Boer draait dat papiertjes even op. Want we hebben een aantal stellingen. Arjen is de man van de stellingen. Er zitten soms stellingen bij waarvan wij denken van, hoe komt hij erop, die jongen? Nou, maar dan leggen we het desnoods uit. Maar wat hebben we gedaan? 5 voor elk? Nee, 4 voor elk. Waarvan 1, het gras is net van mijn voeten weggemaaid door Andor. Dankjewel nog wel daarvoor. Maar goed, laten we met jou beginnen, Johnny. Doe het even om en om. Ja? Eentje voor Johnny, eentje voor jou. Oké, Johnny, voor jou. Ik stel hem even in het Fries, om Pascal te laten zien dat we ook wel eens Fries spreken hier. Liever 2 keer de derby winnen als een ticket voor Europees voetbal. Dat heb ik verstaan. Ja? Liever 2 keer de derby winnen dan een ticket voor Europees voetbal. Ja, alsjeblieft. Nou, je mag kiezen, Johnny. Europees voetbal. Europees voetbal. Oké, Pascal, komt er voor jou. In de vorm waarin we nu steken, heeft Heerenveen echt geen schijn van kans. Ja of nee? Nee. Nou, dan komt hij. Dankjewel, Andor. Het komt dus net verkeerd uit dat de Friese derby spelen wordt zonder publiek. Klopt.
Pascal, het nieuwe Cambuurstadion moet de naam krijgen van Henk de Jong. Ja. Johnny, als we dit seizoen tussen plak 8 en plak 13 eindigen, dan heb ik het gewoon goed in. Ja. Stilte knippen we er straks wel uit. Ja? Ja? Oké. Pascal, allemaal leuk en aardig, die Friese derby. Maar er gaat niks boven Feyenoord-Ajax. Pas op, hè, wat je nu zegt. Het is gewoon, laat gewoon je gevoel spreken, Pascal. Poeh, is een lastige. Kom ik op terug. Mag dat? Ja, is goed. Ja, kom straks. Oké, de laatste van Johnny. Haattrainer van SCRV, dat wie altijd minder in. Maar eens wie een periode als jeugdtrainer bij Olivia volle leuker. Nee. Nee? En de laatste voor Pascal. Als we dit seizoen 2 keer winnen van Heerenveen, dan scheer ik mijn baard af. Nee. Oh. Oké. Ja. Je moet nog ergens op terugkomen. Ja, ik kom erop terug. Nou, kijk, die derby. Ik heb hem nog niet meegemaakt. Uiteraard heb ik wat YouTube-filmpjes bekeken. En het is echt fenomenaal, absoluut. Ik heb hem zelf natuurlijk Feyenoord-Ajax heb ik meegemaakt, Ajax-Feyenoord meegemaakt. Fenomenaal. Dus ik hoop dat ik verrast word. Alleen ja, het stadion zit leeg, dus het wordt weer anders. Maar als ik hem nog een keer mee zou mogen maken met een vol stadion, dan hoop ik dat ik verrast word. Ja, en dan ga je voor de Friese derby. Dan wel, ja. Okay, sorry, ik onderbreek even, want ik krijg hier op mijn oor nu nog 1 stelling binnen. Die is afkomstig van collega Roelof de Vries. Voor beide, Fortuna Sittard eindigt dit seizoen boven FC Twente. Het komt even hier binnen nu even, van Roelof. Ja, oké. Nou, zeg het maar jongens. Nee. Nee. Volmondig nee. Nee, namens Roelof hartelijk dank. Moeten we de heren nog bijpraten? Nee, wij hebben een collega, Roelof de Vries. Hij kan in verband met corona thuis even niet hierbij zijn. Maar die heeft ooit gezegd dat Fortuna... Aan het begin van de competitie. Dat Fortuna Sittard boven FC Twente zou eindigen in de competitie. Toen hebben wij toch een beetje... hoe hebben wij gereageerd daarop, jongens? Meesmuilend. Meesmuilend. Dat is wel de goede term, ja. En als ik jullie zo zie, dan denk ik, waar gaat dit in godsnaam over? Laten wij dan tegen Fortuna de punten verloren hebben. Ja, precies. Nou ja. Laten we vooral blij zijn dat het niet is. Nou ja, goed, maar er werd een onterecht doelpunt afgekeurd. Hè? Ja, dat kunnen dus we wel bij ga je zeggen. weer in het onterecht en terecht. Terecht en onterecht. Dus ja, daar was je weer. Ja, dat is zo. Zo is het. Ja. Hey, hoe gaan jullie Heerenveen bestrijden? Gewoon zoals altijd. Wie gaat er op Joey Veerman staan? Nou ja, daar heb ik nog geen idee van. Ik weet niet waar Joey Veerman gaat staan. Dat is ook een beetje afhankelijk van waar hij komt te staan. Nou, hij zit tegenover je. Je kan het hem vragen. Eventjes zo meteen. Ik denk dat we er weinig informatie op krijgen nog. Weet je, kijk, wij hebben een spelopvatting. Daar wijken wij bijna nooit vanaf. Of laat ik zo zeggen, misschien zelfs nooit vanaf. Dus wij zullen gewoon zijn eigen spel gaan spelen. Nou, Pascal, je vertelde vorige week dat jullie 5-3-2 getraind hebben. Ja, dus, Henk is er niet en ik denk, ga ik wat anders doen. Ja, precies. Ja. Nee, kijk, weet je, we hadden inderdaad tegen Vitesse hadden we gewoon problemen. Klaar. Vitesse was gewoon veel te goed voor ons. Op dat moment speelden een 5-2-3 speelden ze. Ja. Dus wij hadden zoiets van, ja, weet je, misschien moeten we toch maar iets gaan betrainen om toch... wij hebben wel plan B, maar plan B valt eigenlijk altijd in ons plan A. Maar ja... je wil ook misschien een keer wat anders gaan doen. Hebben we eigenlijk nog niet gedaan. Dus we hebben het gewoon betraind. Om te kijken van als we een keer zoiets tegen moeten komen, dan hebben we in ieder geval iets duidelijk gemaakt. Maar dat is niet... En het ging fantastisch. Ja, toch wel. Dat zou ik net zeggen. Hoe ging dat eigenlijk dan? Ja, dat ging fantastisch. Ja? Ja. Ja, zie je wel die je lacht erbij, maar dat is volgens mij helemaal niet zo. Nee, maar weet je, kijk, op het moment dat jij zeg maar een eerste keer iets betraint. Wij spelen natuurlijk eigenlijk al 3 jaar lang hetzelfde spel. Of in ieder geval in dezelfde formatie. En je gaat dan in één keer iets anders trainen. Dan is dat even lastig in het begin. Absoluut. Dat zal bij elk systeem zijn wat je voor het eerst doet even lastig zijn. Dus voor ons was het eventjes zaak om de jongens duidelijk te maken van wat van hun verwacht wordt op het moment dat we zo gaan spelen. Ja. Komt je bekend voor? Want jij hebt ook wel eens 5-3-2 gespeeld, kan ik me herinneren. Ja, er was er iemand die zei, wat speel je toch verdedigend? Weet je, wat speel je toch verdedigend? Ja. Ene A de Boer, zeker. Ja. Maar hoe ga jij het doen, Johnny? Nee, maar het is hartstikke makkelijk. Ze spelen al 2,5 jaar hetzelfde systeem, man. Nou, ben je er snel klaar mee? Daar heb je toch zelf het antwoord op? Ja, maar daar hebben wel meerdere clubs wat meer problemen mee gehad, hè? Oh ja. Dus zo makkelijk zal het niet zijn. Nee, wat maakt het dan zo lastig? Ja, wat ik wil... ik vind de dynamiek gewoon heel mooi om te zien. Hè? Met lopers op het veld. De linksback
Ja, ik moet eerlijk zeggen, daar kan ik wel van genieten. Weet je, zo met wat voor drang die naar voren loopt. En ook met de bal aan zijn voet en wat hij daar teweeg brengt. Ja, met zijn speciale motoriek ook nog. Wat heeft een uitermate significant loopje over zich, toch? Hè? Nou ja, en ik moet zeggen dat ik Doken Smit gewoon altijd... die blijf ik ook gewoon volgen. Weet je, zo, dat vind ik gewoon heel mooi op de rechterkant. Met zijn enorme drive wat hij heeft. Nou, dat brengt zo'n jongen absoluut mee in zo'n groep. Die heeft dat. Ja, wel opvallend, hè? Want toen hij overkwam, uiteindelijk met een tussenstation Go Ahead Eagles, maar hij komt natuurlijk wel uit de school van Heerenveen, werd dit toch een beetje gereageerd hier in Leeuwarden van wat moeten we nou met die rechtsback van Heerenveen. Maar ja, hij heeft zich eigenlijk in korte tijd, hij vliegt ook door beton, hij heeft zich wel heel snel populair gemaakt. Ja, maar dat... Volgens mij past hij in de manier van voetballen en de drive die hij heeft. En hij is een jongen die ook een groep mee kan krijgen. Dus, zo herken ik Doken bij ons. En ik vind het mooi om te zien. Pascal knikt. Ja, nee, dat is absoluut 100% waar. Doken is iemand die altijd voorop gaat in de strijd. Zowel in wedstrijden als trainingen. Maar ook buiten het veld is hij inderdaad een aanjager, een motivator. Houdt hij alles bij de hand een beetje met McIntosh en Schouten. En Sonny Stevens uiteraard. Dus voor ons is die jongen ontzettend belangrijk. En ik kan me best voorstellen dat trainers wel eens hebben zoiets van... Ja, weet je, rechtsback, ja. Maar deze jongen, ook al haal je weer een nieuwe rechtsback... komt Doken uiteindelijk weer te spelen. En dat is een inzicht wat wij, Geert en ik, denk ik ook gekregen hebben door die lege stadions. Dat je hoort hoe belangrijk hij ook is in de coaching. En het neerzetten en het aanjagen. Ja, het is niet de meest gepolijste voetballer. Maar met alle respect, dat zijn vaak de backs. Toch niet altijd de beste voetballers. Maar die zijn zo belangrijk in een systeem zoals wij spelen. Snappen het volledig en gaan door een muur voor je heen. Dus wat dat betreft, hij versleet volgens mij in Tilburg 3 tegenstanders. Er was niet dus ze vonden het niet zo prettig bij hem. Volgens mij zelfs meer inderdaad. Dus dat is alleen maar mooi voor Doken. En hij heeft in het begin natuurlijk lastig gehad. Hè? Want hij komt natuurlijk uit Heerenveen vandaan. Dus hij heeft in het begin best wel lastig gehad. Ook vanuit de supportersgroeperingen. Maar volgens mij is dat nu helemaal omgeslagen. En dragen ze hem op handen. Dus... chapeau voor Doken. Ja, ik ga morgen naar hem toe, want hij woont in Zwolle. Dus hij rijdt elke dag 2 keer langs het Abelense stadion. Ja. Nou ja, er zijn Cambuur supporters die als zij naar Zwolle moeten, dan gaan ze via Groningen. Maar Doken niet hoor, die rijdt steeds naar het Abelense stadion. Ja, hij heeft nu ook een nieuw huis gekocht. Ik weet niet waar het precies is, maar hij heeft een nieuw huis gekocht. Dus. Oké, nou ik ga het morgen meemaken. Maar nog eventjes over hoe jullie dat gaan doen, Pascal. Ja. Want jij weet natuurlijk ook, als je de angel eruit haalt bij Heerenveen, dan moet je een mannetje opofferen op Joey Veerman. Nou ja, wordt dat dan Jacobs? Want ja, Jacobs heb ik wel eens begrepen, die loopt 14 kilometer in een wedstrijd. Ja, die loopt heel veel. Ja, als Joey Veerman ergens een hekel aan heeft, dan is het achter zijn man aanlopen. Nou ja, uiteindelijk zal dat de strijd worden wie het echt het meest wil gaan, denk ik. Dus ja, mannetjes opofferen, dat wordt voor ons denk ik lastig. Want wij hebben natuurlijk Jamie ook nodig in het aanvallende gedeelte. Ja, maar hij is de angel. Hij is de man waar het om draait bij Heerenveen. Ja. Of doe ik nou de andere tekort? Nee, toch? Wat zou de trainer hierop zeggen? Voetballen nog een stuk of 10. Ja, precies. Dus, maar Joey is één die gewoon betaalt geen contributie en dat is Joey. Ja, maar Joey is natuurlijk hartstikke belangrijk. Dat is gewoon zo. Maar ik begrijp, Cambuur heeft zijn speelwijze en die zullen wij hebben. Ja, en dan om mensen aan elkaar op te offeren. Je hebt de bal ook, je hebt zelf ook de bal, hè? Dus je wil je ook wat creëren. En dan je hebt de bal niet en dan zul je met elkaar moeten verdedigen. Ja, dat blijft altijd. Dus opofferen, daar geloof ik niet zo in. Nee? Maar over strijdwijze gesproken, nou ja, Pascal heeft verteld wat Cambuur doet, namelijk wat ze altijd doen. Johnny houdt hem wijzelijk stil. Ik snap dat wel, want die wil natuurlijk niet te veel prijs geven. Maar heb jij al een idee hoe je het gaat doen? Want je hebt ook wel eens iets gedaan met middenvelders op de buitenkant. Mm-hmm. Dat zou je misschien nu ook wel kunnen doen om Bangura bijvoorbeeld op te vangen. Of ga je echt met 2 klassieke buitenspelers, Musabe en Stefanovic spelen? Heb je daar al over nagedacht? Nou ja, dat spookt wel door ons hoofd. Maar nogmaals, daar hebben we nog niks echt definitief in besloten. Nee, maar ik kan me wel voorstellen dat jullie goed nadenken over die linkerkant van Cambuur. Want het is niet alleen Bangura, het is ook het samenspel met Isaac Calon daarvoor. Mm-hmm. Heel snel, heel rap, heel actief in de opvatting. Daar hebben jullie vast wel even over nagedacht, wat daar moet worden gedaan. Of niet dan? Ja, natuurlijk. Maar uiteindelijk, wat ik al net al zei, van, we hebben het erover. We hebben net Sparta gehad. Dan komt de treffers. En ondertussen dan zingt Cambuur ook rond. Dus natuurlijk wordt er wel over nagedacht. Maar die hou ik even voor mezelf. Jij had niet de indruk
Dat zou ik horen, toch of wel? Nee, absoluut niet. Maar als je de vraag niet stelt... Maar ik denk dat als wij iets anders zouden gaan doen, dan zouden wij dat ook niet zeggen. Ik bedoel, dat zal geen enkele trainer doen. Oh, nee, lijkt mij. Nou, kijk, soms viert de naïviteit hoogtij in deze sportcast. Dat moet ik eerlijkheidshalve wel toegeven. Dat is onze kracht, hè? Dat is ook onze kracht, een beetje naïef zijn. Maar de vraag niet gesteld is sowieso geen antwoord krijgen. Dus stel hem toch maar even. Ja, maar je hebt hem nu al 2 keer gesteld. Ja, je moest er dan even een beetje... Hoe noemen we dat? Dat noemen wij in Friesland onhouden als Stoorijn. Oké. Onthouden. Ja, onthouden. Maar wat gaat straks de doorslag geven dan, jongens, in deze wedstrijd? Ja. Ik denk toch de meeste wil om te winnen. Weet je, dit zijn wedstrijden op zich. En diegene die de meeste wil heeft om te winnen. En daarbij misschien net eventjes iets meer balbezit heeft, die gaat denk ik winnen. Ja. Kan jij je trouwens nog één hele mooie Friese derby herinneren? Of wat is de derby die je nog echt wel een beetje helder op het netvlies staat? Nou, dat is eigenlijk de laatste die we gespeeld hebben. Met Zeneli, 0-1. Ja. Ja. Die, met Dwight was het jaar daarvoor, was ergens rond december, januari. Dat weet ik nog wel eens, op die plastic stoeltjes. Dat was met Okbetje. Ja, dat was met Obetje, ja. Ja. En toen, Obetje had natuurlijk wel een band met Dwight. Ja. Hè? En maar die ken ik me, dat was een 2-1 was dat? 2-0. 2-0 was dat? Van de streek 2 keer. Ja, maar toen met Okbetje, dat was toen 3-1. 3-1? Ja, 3-1. Okbetje scoorde, Manu scoorde en Lukoki. Ja, zo was het. En volgens mij scoorde Finn Bogerson toen nog een doelpunt. Ja, maar ik had toen een beetje het idee, want Okbetje die kwam toen vanuit een soort van niemandsland, die kwam in één keer over, die mocht een oefenwedstrijd spelen, die scoorde gelijk 5 keer. Die speelde in Epe tegen Young Go Ahead Eagles op een maandagochtend. Het was vries koud, ik stond erbij te kijken. Hij schoot er een stuk of 4-5 in. Afhalen, zeiden ze, wegwezen voordat iemand anders hem ontdekt. Dwight die kende hem goed, die ging met hem in de kantine zitten. Binnen 3 dagen was het hele zaakje beslist. Ja. Zondag stond hij in de basis tegen Heerenveen. En hij werd ook een beetje opgehemeld aan het begin. Zo van, en iedereen ging googlen. En wat is het eigenlijk? En hij had ook nog Champions League gespeeld. En hij was Nigeriaanse international. Ja, bij Paris Saint-Germain. Ja. Dus iedereen dacht bij Heerenveen ook wel... maar hij was niet genade, wat is dit voor knaap? Maar hij was niet onbelangrijk, want hij gaf de assist op Manu. En hij scoorde zelf doelpunt nummer 2. Maar dat is niet jouw mooiste herinnering, denk ik. Nee, de laatste, die kan ik nog zo zien van Arber, dat hij met vanaf rechts naar links gaat. Ja, dat was een geweldig doelpunt trouwens. Ja, was... Zo in de kruising. Ja. Juist. Ja. Bij de supporters heb je vijandigheid, hè? Hoe zit dat bijvoorbeeld bij jou, Johnny? Jij bent een echte Heerenveen-man. Haat jij Cambuur dan ook? Pascal zou wel zeggen, verwacht je hier een antwoord op? Ik was nog voorbereid op dit soort vragen. Ja. Pascal zou wel zeggen, verwacht je hier een antwoord op? Als ik, wij hebben, want dan was een tijdje terug nog een oefenwedstrijd gespeeld, bijvoorbeeld in Leeuwarden. Jullie hebben nog een keer getraind toch ook? We hebben dat nog een keer gedaan, ja. Maar weet je wat ik vind het gewoon, contact met Henk, is gewoon gemoedelijk. Ja jongen, dat is niet zo. Die haat, die is er helemaal niet. Nee, toch? Nee. Ik kan me nog herinneren, dat was volgens mij ook 2 jaar geleden. Toen ging Henk samen met Foppen, toen moesten ze naar ESPN, gingen ze gewoon carpoolen. Zaten bij elkaar in de auto. En toen kwamen ze aan, daar in Alsmeer is dat volgens mij. En bij ESPN wisten ze niet wat ze zagen. Zo van, er komt straks een Friese derby aan en de beide hoofdtrainers zitten gewoon bij elkaar in de auto. Ja. Dat is wel mooi als dat kan. Ja, tuurlijk. Ja. Dat is toch ook gewoon zo. Jullie stappen zo meteen ook weer bij elkaar achter op de fiets. Zo is het. Ik zit achterop. Het mandje. Ja, maar dat is gewoon niet zo. En natuurlijk, je voelt dat gewoon. En dat zal in Leeuwarden net zo zijn als bij ons. Je voelt, dat zingt de hele dag wel rond in het stadion. Dat is al een tijdje zo. En dat is gewoon heel mooi. Je voelt dat het iets extra is. Ja. Maar van haat is geen sprake. Dat gaat veel te ver dus. Ja. Heb jij dat dan wel met Ajax? Ja. Dat heb ik wel, ja. Ja, hè? Ja, dat dacht ik al. Ja. Bij Ajax heb je het wel, hè? Ja, goed. Ik ben een Rotterdammer, hart en nieren. Ja. Ik ben er eigenlijk nooit weg geweest. Ja, een aantal jaar in het buitenland. Maar voor de rest altijd blijven wonen in Rotterdam. Dus je wordt daar wel met de paplepel ingegoten dat je daar wel een bepaalde... Het valt me nog mee dat je Ajax zegt en niet 020. Nee. 020 komt lastig uit mijn mond. Nog lastiger. Maar kan jij wel genieten dat Ajax het nu zo goed doet? Ja, natuurlijk kan ik ervan genieten. Ja, natuurlijk. Absoluut. Maar je gaat niet applaudisseren voor Anthony? Nee. Dat maar gaat ik kan er wel ver. van genieten, absoluut. Kijk, ik vind dat ze een fantastisch voetbalspeler. En natuurlijk hebben ook zij een keer een zeep erbij zitten. Wanneer ze een keertje slecht spelen. Ik had liever gezien dat ze tegen ons wat minder hadden gespeeld. Maar nee, weet je, ik kan genieten van mooi voetbal. En dat is op dit moment Ajax is heel mooi voetbal. Ja. Hij zegt het echt. Hij zegt het echt. Dit doet me wel pijn. Maar ja.
Ik hoop voor je dat ze die sportcast niet in Rotterdam luisteren. Nee, maar dit is toch alleen lokaal omroep hier? Ja, maar wacht even, hallo. wacht Is dit even. Rijnmond? Ja, dit is Rijnmond. Of we nog een quoteje hadden van Pascal Bosra. We sturen wel even wat op. Nee, oké. Maar was er in die tijd dat jij de derby Feyenoord-Ajax speelde, was er in die spelersgroep dan wel sprake van lichtelijke haatgevoelens? Want die echte Wat zijn Rotterdammers... haatgevoelens? Kijk, weet je, ik denk op het moment dat jij zeg maar een wedstrijd ingaat, dan heb je bepaalde gevoelens. Alleen gaat het fluitsignaal voor het einde van de wedstrijd, dan is het ook weer klaar. Weet je, je bouwt iets op, een bepaalde spanning als speler zijnde. En dat zal als trainer zijn, dan zal het niet anders zijn. Je bouwt iets op. En op het moment gaat het fluitsignaal, als het klaar is, is het klaar. En dan ga je weer door naar de volgende wedstrijd. Maar je wilt toch maar één ding. Ja. Deze wedstrijd wil je toch gewoon winnen? Ja, winnen. Ja, natuurlijk. Ja. Dus, Absoluut. Nee, maar weet je... Maar ging ik- jij als kleine jongen ook al naar Heerenveen? Als supporter? Ja. Kan je je allereerste Friese derby nog Ik kan die herinneren? fakkel nog herinneren die ik in het uitvak van Cambuur heb gegooid. Oh, was jij dat? Ja. Oh, was jij- Nee, maar weet je, dat is... daar ben ik wel geweest, ja. En dan, Maar als een jong kereltje in het stadion komen wat vol zit en wat sfeer heeft, dat is toch geweldig om mee te maken. Schitterend. ja. En dan hebben we het over de tijd. Noem eens wat spelers van toen. Ja, dat weet ik niet eens. Nou, dat moeten we even terug. Dat ken ik je nu 1, 2, 3 even opnoemen. Nee. Maar het is gewoon mooi om mee te maken. Ja. Ja, eens. Mooi Ik stel hoor. voor dat wij even een beetje in de stemming proberen Ja, te komen. proberen in de stemming te Kunnen we even luister even hiernaar, een beetje in de stemming. Rivaliteit. Ja! Nou wel! Een wedstrijd tussen de stad en de regio. Oi, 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 die penalty. Hier hebben we machine on op wachten. Daar zit het stadion toch op die kop. Oh, wat is dit terecht? Komende snoei. Van Olvoeren en 3 uur middags. Alles hoe de Frieske derby. Henkie Veerman! Henkie Veerman! Het is Henkie Veerman! Cambuur, Heerenveen. En Omroep Friesland is erbij. Vanzelfs. Live. Nou, kippenvel. Wie heeft het gemaakt? Nee, niet hè? Moeten we de Je vertaling... kon het niet verstaan natuurlijk. vertaling vind je terug. Gewoon 3 keer. Iedereen. Die zal waarschijnlijk goal gemaakt hebben. Die heeft gescoord, ja, waarschijnlijk wel. De vertaling van deze trailertekst die vind je op pagina 888 van Teletext. Ja, zo is het, Dat zo komt is het. helemaal goed. Nou ja, jongens, als we er dan geen haat- en nijdspelletje van kunnen maken, dan moeten we maar accepteren. We hebben dat er gewoon zin in. Toch is het toch? wij hebben er heel veel zin in, eigenlijk ook, nee. gewoon. Echt, Ah, jullie ook? Hebben er wel zin in, hè? Ja. Gewoon fijne... Ja, maar dit is, ik zei het net al, nogmaals, dit is iets waar wij als Cambuur zijn al jaren naar uitgekeken hebben. Wij hebben natuurlijk op een laag niveau gespeeld. En je wordt daar natuurlijk altijd, er wordt altijd onder je neus geschoven van joh, promoveren en dan is het tegen Heerenveen. Dus ja, dit is wel iets voor ons wat behoorlijk leeft, wat behoorlijk belangrijk is. En daar kijken we echt naar uit. En natuurlijk zal er ongetwijfeld wat haat en nijd zijn onderling. Alleen ja, goed, weet je, het is een wedstrijd en daar gaan we alles doen. Ja, Komen er ook nog vliegtuigjes en zo met spandoeken want over het even stadion over en die zo, dat soort supporters, hè, dingen? want dat heb jij dan ook nog niet meegemaakt. Maar in de vorige edities van Cambuur Heerenveen, dan kwam er ongeveer een mannetje of 3.500 naar de training kijken. Ik hoorde vandaag zelfs 6.000, 7.000 ja, man. dat was in de extremes, ja, dat klopt. Ja, dat was 6. Nou, ik denk dat je misschien, als dat weer had gekund, dat misschien nu ook wel zo zou zijn. Hè? Kijk, wij hebben natuurlijk 2 jaar lang 2 goede seizoenen gedraaid. En nu doen we het ook fantastisch. Dus ik denk dat supporterscharen in Leeuwarden natuurlijk alleen maar groter en groter geworden Ja, is. maar wat klinkt er bij jullie door? Komen die mensen gaan niet gewoon zaterdagochtend thuis zitten of zo, lijkt mij. Ik denk dat niet zal gaan gebeuren, nee. Maar goed, dat is ook niet aan mij om dat te gaan regelen. Wij moeten ons bezighouden met wat er op het veld gebeurt. En hopelijk kunnen ze zich een klein beetje beheersen. In ieder geval geen rotzooi in Tremmeland. Als ze alles netjes doen, dan mag voor mij het plein vol staan. Ja, jullie gaan via een geheime route richting stadion? Ja, nou, ik zeg het. Ah, je hebt 2 kanten, veel plezier. Dat zal weer geregeld worden met een helikopter. Nee, maar nogmaals, weet je, zo dat onze supporters ook, die hadden hier natuurlijk zo graag bij willen zijn. En nou is het de laatste training en het vertrek naar het stadion. Waar doen jullie de laatste training, Johnny? Dat zal denk ik in het stadion zijn. Ja, want als je op Squatter Woord gaat trainen, ja, dan komen die supporters gewoon langs, volgens mij. Dat kun je niet tegenhouden. Daar kun je niet tegenhouden. Nee, maar goed,
ongetwijfeld zal het zo zijn. Dat gaan we ook ontdekken. Het plan is in ieder geval dat we nu al zeggen van we gaan in het stadion trainen. Is dat vanwege die supporters? Of ook misschien omdat het zaterdag is en Squad Award heel druk is? Het zal daar gewoon... ik weet niet of er zal ook gevoetbald worden daar. Dus het is misschien wel gewoon beter om dat misschien ook wel in het stadion te doen. En ik hoop dat er gewoon, wat Pascal zegt, bij ons voor het stadion gewoon heel veel mensen zijn. We zullen daar nog wel iets mee gaan doen. Maar dat moet ook. Je moet ook contact maken met je publiek. Want je wilt ook het gevoel wat zij hebben overbrengen op je groepen. Hè? Want volgens mij kunnen zij dat als allerbeste. En wat is er mooier dan 3 punten in de hel? Fantastisch. Ja, toch? Niks mooier, toch? Uit. Ja, toch? Ja, er is nog iets mooiers. Pascal, hè? Die blijven in de hel dan. Ja. Zo is het. Dat bedoel ik maar. Ja, het zou heel gek zijn als ik zou zeggen, joh, neem ze mee. Neem ze mee. Dat gaat ook niet gebeuren. Dat gaan we niet doen. Het blijft wel een voetbalwedstrijd, toch? Dat is absoluut waar. Ik hoop dat jullie er werkelijk een fantastische wedstrijd van maken. Want zonder het publiek, maar alle blikken zijn gericht op jullie. Zeker die van ons. Hartelijk dank voor je komst naar de podcast. Johnny Jansen, Pascal Boskaert. En succes beiden. Wij gaan er keurig tussenin zitten. Hebben we die richttijd gehaald van 3 kwartier of een uur? Wat was het? Daar ben ik benieuwd. Nee, het was inderdaad... ik zie de opname 50 minuten. 50 minuten. Dus we hebben het iets kunnen verlengen. Ja. Dus het was oké. Het kon ermee door. Het kon ermee door. Nou, als het 3 kwartier zou zijn, zou het niet goed zijn, werd er gezegd. Nee. Van tevoren. Nou, dan was het heel saai. Het is 50 minuten, dus... hè? Dus we kunnen er nog een paar minuten aan vastplakken. Ja, Nee, maar heb je nog wat te vertellen? Maar daar verschillen de meningen ook over. Stel die vragen nu al op. Nee, ik heb geen vragen opgesteld, maar hier staat wel, denk om de kwaliteit is belangrijker dan de kwantiteit. Dus laat ik mij daar nou eens aan houden, dan hebben we dat ook weer voor elkaar. Mooie afsluiting. Ja. Oké. Dankjewel voor de komst naar de burelen van Omroep Friesland. Dit weer de podcast van Joert. De podcast is waarom te vinden op Spotify, op de speciale podcast app en via www.omroepfriesland.nl. Wij hebben zin on de derby. We zullen er wijdwijder ronddenken, Jan. Want komende snij, dan ben we er al om 11 uur, maar een speciaal programma. Dat wordt het om 3 uur. De wedstrijd verslaan we integraal. De reacties komen er al hier achterom in voorraad. Je hoeft niks te missen bij Cambuur Heerenveen komende snij. Dank voor het harken en graag tot na je weekend.